Woensdagmiddag werd in Bruske de allereerste kinderwijkraad van Venray geïnstalleerd. De raad bestaat uit 9 kinderen en is een initiatief van Synthese, met als doel de jongeren een stem te geven en mee te laten denken over een fijne wijk voor elke inwoner. Nou, het begon toen ik een bijeenkomst had bij Wonen Limburg voor de kinderwijkraad de Roermond. Want daar hebben ze al diverse kinderwijkraden. En vanuit Synthese hebben wij vaker te horen gekregen dat bewoners op zoek zijn. Hoe kunnen we de jongeren nou betrekken bij de wijk of bij het dorp? Dus ik was heel erg gecharmeerd van het idee. Dus ik ben er naartoe gegaan en ik had iets van ik moet dat idee eigenlijk gewoon hier naar de regio van Horst Venray halen. En zo hebben we mensen bij elkaar gebracht en Esma bereid gevonden om hier aan deel te nemen en het proces te begeleiden. Ja, wat gaan ze precies doen? Nou, ze hebben dus 3 plannen waarop gestemd is op school. Daar gaan ze mee aan de slag komend schooljaar. Hoe ga je dat doen? Nou, eigenlijk moeten zij het vooral gaan doen. Dus ik ga ze vooral coachen, begeleiden. Dus zij moeten gaan nadenken van oké, wat willen we dus? En wat hebben we daarvoor nodig? Met wie moeten we in gesprek? En de kinderwijkraad is er natuurlijk echt voor de wijk. Dus dat betekent ook andere kinderen erbij betrekken. Wat vinden zij ervan? Wat willen ze graag zien? Dus zij gaan vooral zelf aan de slag. En ik begeleid vooral het proces samen met de andere begeleiders. Het is belangrijk dat kinderen van jongs af aan leren dat zij een stem hebben, maar ook dat ze invloed hebben. Dus dat ze eigenlijk de ruimte krijgen van ik heb een mooi idee of ik zie dat er iets mist hier of ik zou graag iets willen zien in de wijk. Maar dat ze dus ook gehoord worden, want dat is natuurlijk heel erg belangrijk. Je kunt wel een idee hebben, maar als daar niet op gereageerd wordt of je weet niet hoe je dat moet aanpakken, dan blijft het bij een idee. En met de kinderwijkraad kunnen ze die ideeën werkelijkheid laten worden. En dat zal natuurlijk niet altijd gaan bij alle plannen. Maar in dat proces leren ze gewoon heel veel over wat een democratie is. Je mening geven, presenteren, doelen stellen. Maar ook omgaan met tegenslagen bijvoorbeeld. Ja, en wij zeggen ook dat zijn life skills die je gewoon de rest van je leven kunt gebruiken. Nou, dat mag ik ook nog. De raad bestaat onder andere uit Benjamin en Anash van de Krokodaris. En zij kregen al eerder democratielessen op school. We hebben geleerd dat iedereen zijn eigen mening mag uitgeven. Iedereen mag meedoen met wat wij doen. Ja, eigenlijk iedereen mag erbij horen. Uiteindelijk hebben jullie 3 doelen gesteld voor het komende half jaar. Wat gaan jullie precies doen? De nummer 1 is over PlayStation binnenplek. Top 2 is volgens mij speelplek 10+. Want de gemeente houdt natuurlijk rekening mee voor de kleintjes dat hun geen pijn krijgen. En wij 10+ willen meer uitdaging krijgen. Daarom hebben we dat en een boksbal om je neiging eruit te halen. Bijvoorbeeld als je boos bent, even trappen, even slaan. Ja, dat zijn de top 3. En we gaan dan naar de gemeente toe. We gaan met hun praten of dat die plannen door kunnen gaan. Als het niet gaat lukken, dan gaan we proberen improviseren. En als het lukt, dan zijn wij natuurlijk blij. En dan gaan we de kinderen ook blij maken van mijn school, dus basisschool de Krokodaris. We gaan hen ook blij maken met een leuke PlayStation, binnenplek of andere dingen. En waarom heb je jezelf aangemeld? Om ons wijk een beetje mooier, gezellig.